En Verduke, noem meteen in het studentenleven van de leerlingen van de Hogeschool Zuid. Want die maakte namelijk een hele mooie studentenreis naar China. En bij mij zit Dominique de Rooij en Bart Buddy. Welkom. Beide natuurlijk student aan de Hogeschool Zuid. Het Honors-programma Zuid. Ja. Daar gaat het allemaal om. Wat is dat dan? Ja, dat is een programma dat staat los van de opleiding. En daar kun je voor opgeven mits je aan een aantal voorwaarden voldoet. En je iets extra's zoekt voor naast je studie. En, Dus ik mag het zien als een extra vak. het is een extra programma waar je ook extra credits voor krijgt. Daar krijg je een certificaat voor. En dat wordt ook benoemd op je diploma. Dus het is iets los van je studie. Ja, voor degenen die iets meer nodig hebben om die voldoening uit hun studietijd te halen. En ja, met dat programma zijn wij dan in de zin van exploration naar China toe gegaan. En ons programma bestaat uit 5 lijnen. Dus we hebben creation, daar zijn we bezig met een onderzoek of een project. Vaak ook gerelateerd aan school. Documentation is waar we alles voor onszelf vastleggen, zodat we later kunnen zien van dit is mijn persoonlijke ontwikkeling die ik heb gemaakt binnen het programma. Dan heb je exploration, dan gaan we op excursies. Inspiration, dan nodigen we gastsprekers uit die ons komen inspireren. En dan aan de hand daarvan kunnen we ook weer dingen ondernemen. Dat klinkt als geweldig. Ja, zeker. En skills uiteraard, vaardigheden. Mag iedereen aan dit programma meedoen? In principe alle studies mogen hier aan meedoen. Maar je moet zelf je propedeuse bijvoorbeeld gehaald hebben. En minimaal een 7 gemiddeld staan. Maar je moet ook een aantal kenmerken en persoonlijke eigenschappen hebben. Dus je wordt uitgenodigd op een intakegesprek. En aan de hand van dat gesprek word je wel of niet toegelaten tot het programma. Maar jullie waren de gelukkigen die wel naar China mochten. Ja. Waarom hebben jullie gekozen voor China eigenlijk? China is toch wel het land. Als je het nieuws opzet, dan gaat het heel vaak over China. Groeiende economie, alle ogen gericht op China. En daar gebeurt het nu. Dus wij vonden het gewoon belangrijk om juist een hele andere maatschappij te ontdekken. En daarom naar de andere kant van de wereld, naar China. En we hebben het nu al de hele tijd over de verschillen die China heeft met Nederland. Had jij van tevoren verwacht dat China zo zou zijn als nu je terug bent? Ja, je hebt altijd verwachtingen, maar toch als je daar bent, dan word je toch overdonderd door wat je allemaal ziet. Dus uiteindelijk is het wel verbazingwekkend hoe het daar verschilt van hier. Nou, en dat willen we natuurlijk allemaal horen, want hoe lang zijn jullie weg geweest? In totaal 11 dagen, 9 dagen dan daar. En met hoeveel mensen dan? 20. 20, ja. En wat hebben jullie allemaal gedaan? Ik heb de reisgids bij me. Die hebben we zelf Jullie kregen opgezet. ook een aantal opdrachten waar jullie aan moesten voldoen. We hebben een opdracht, een persoonlijke opdracht voor achteraf van de reis. Dat is iets creatiefs en daarin in die opdracht moeten we het contrast, het verschil tussen Nederland en China, dus de overeenkomsten en de verschillen moeten we weergeven. En dan mag je zo creatief als dat je wilt, mag je daarin zijn. Dan ben ik heel nieuwsgierig, want we hebben het de hele tijd over de verschillen. Ja. Maar wat zijn dan de overeenkomsten die wij hebben met China? De overeenkomsten, nou... Is dat een moeilijke? Weet jij er misschien, Bart? Nou ja, in principe, je hebt natuurlijk in Nederland heb je luxe en dat zie je daar toch in een selecte gebieden van de stad zie je toch die luxe terug, die Maar er is economische ook kosten. heel veel armoede hè, in China. Ja, dus dat contrast daar is ook gigantisch, dat is arm en rijk. Ja. En ja, in die stad dan zie je waarschijnlijk vaak dingen die ook in Nederland gewoon vanzelfsprekend zijn. Maar dan ga je weer de hoek om en dan kom je weer een of ander krottes tegen. Dus Ja. juist dat contrast in China is ook gigantisch. Ja, inderdaad. Maar jij hebt een hele mooie brochure in de handen. Ja, Die hebben jullie zelf gemaakt. Ik heb onze reisgids bij ons. Die hebben we als groep samen opgesteld. En daar staat echt de planning van dag tot dag in. Dat lijkt me best Bijvoorbeeld, een grote opgave om dat te doen. Ja, dat heeft heel veel tijd gekost. En vooral van een x-aantal mensen heel veel energie. En daar zijn we ze ook zeer dankbaar voor. Ja, dat kan Want me hier voorstellen. hebben we echt alles in. Dit is bijvoorbeeld dag 3. Toen gingen we op een fietstocht in Shanghai. Toen zijn we de hele dag wezen fietsen. En Hier beschrijven ze dag 3. Maar vertel maar eens verder toen hoor. zijn we de hele dag op gewone fietsen en op tandems gewoon door Shanghai heen gefietst. De drukste kruispunten overgestoken. En ja, het verkeer, dat is Wat daar... is het druk daar, hè? Het is niet te vergelijken met in Nederland. En op een gegeven moment dan denk je ook van... goh, waarom krijg ik nou steeds geen voorrang? En dan blijkt dus dat gewoon meerdere mensen tegelijk groen hebben. Terwijl Dus hier dat is in niet zo goed Nederland geregeld dan? Nee.
Dat viel me wel op. Dat was anders dan dat we hier gewend zijn. Ja. Wat is de meest bizarre ervaring die je hebt opgedaan daar in China? Nou, we hebben een avontuurtje beleefd op een tuk-tuk, een fiets, waar we een beetje afgezet werden. Afgezet? Ja, opgelicht. Opgelicht. Oh, Toen, maar dat is natuurlijk ook weer omdat je de taal niet spreekt. ja, we waren wat haastig en hadden we van tevoren geen prijs afgesproken. En opeens waren we een steeg ingereden en verwachten ze best veel geld van ons. Maar dat hebben we uiteindelijk nog weten af te dingen tot een redelijk bedrag. Maar het was wel even een momentje waarvan je denkt, wow. Dat Oké. is, Heeft het je veel geld gekost dus? nee, uiteindelijk was het toch maar 360. Maar Oh, oké, dat valt er wel mee. Hebben jullie ook wat van de taal geleerd? Van tevoren hebben we een workshop van een van de docenten op Hogeschool Zuid. Want daar wordt ook Chinese lessen gegeven. Die is bij ons geweest om ons te leren tellen. En we hebben zelf ook een tolk meegenomen. De vriendin van een van de studenten die is toevallig Chinees. Die is met ons mee op reis gegaan. Ja. Dus wat taalbarrières betreft hebben we dat van tevoren al heel goed kunnen regelen. Oké. En jullie hebben iets heel moois gedaan. Society Project. Klopt. Vertel daar eens iets over. ja, we hebben daarvoor gekeken wat we konden doen. En toen zijn we gestuurd op een weeshuis voor blinde kinderen. En dat vonden we toch wel een heel mooi iets. Dat gewoon speciaal. En daar zijn we dus naartoe gegaan om daar vrijwilligerswerk te doen. En ook een sponsorbedrag achter te laten. Wat mede dankzij onze sponsors dus mogelijk gemaakt is. Ah, dat is wel heel fijn. En Ja. dat geld dat komt dan terecht bij de revalidatie van een meisje met een hersentumor. Dus dat Ja, dat is is een wel mooi doel. absoluut. Hoe ziet zo'n weeshuis eruit daar? Is dat te vergelijken met Nederland? Ja. Toch? Nou, Ja? wij hebben expres in het verzorgen van het Society Project wilden we iets wat we voor ons gevoel konden vertrouwen. Want je hebt natuurlijk veel dingen die gewoon niet goed in elkaar steken. En waarvan de directeur misschien een gokverslaafde is en dat je geld helemaal niet terechtkomt. Dus we wilden wel iets wat goed georganiseerd was. En het weeshuis waar wij dus geweest zijn, dat is Bethel. En we zijn in de vestiging in Beijing geweest. Dat heeft al meerdere vestigingen, dat is allemaal top geregeld. De manier waarop ze daar met de kinderen omgaan is echt top. Ze hebben een vast ritme. Ze hebben ook een moeder binnen dat weeshuis. En dan wonen ze ook in huisjes. Dus ze slapen niet bijvoorbeeld op een grote zaal. Ze wonen echt in een gezinsverband met hun eigen moeder. Ja. En Nou, broertjes en zusjes. Zo te horen hebben jullie een fantastische tijd daar gekend. Ja. En volgens mij vinden jullie dit ook geweldig dat dit studieprogramma bestaat. Ja, Toch? zeker. Ja. Nou, bedankt dat jullie hier waren en dat jullie je verhaal hebben willen wel. doen. En misschien op tot volgend jaar. Ja, Ja? dank u wie wel. weet. Bedankt dat jullie hier waren.